wie een hobby van mijn mem. En die werd toen ziek en toen heb ik gezegd van nou, dan neem ik het oer. Zij is overleden en toen moest ik eigenlijk een baan ziekje. Maar ja, dit wie je min had ik. Dus ja, wat doe je dan? Dan ga je toch... dus ik ben dit gaan doen en nog steeds. Dus al die 25 jaar doe ik het. Ja, zoals ik al zei, dat jaren 70 spul, dat is dan ook op het moment redelijk in. Dus dat zoeken we dan ook maar weer bij elkaar. Leuke lampjes en soepkoppen. En, ja, echt allemaal jaren 60, hè? Dat soort spul. Hoe ontstaat zo'n winkel? Want we sjurren hier echt van alles. Ja, nou, het is net begonnen. Ik ben hier naast, daar heb ik al geweest. Daar ben ik eerst begonnen. In een klein stukje, zeg maar. Maar ja, op den duur, ja, je koopt inboedels op. Dus ja, er komt steeds meer. En toen, dit weer een kermis. En toen kon je dus een kamer erbij huren, dus dat heb ik deed. En toen nog een stukje. En nou ja, dus nu hebben we deze hele redelijk grote winkel. Waar we dus, ja, van inboedels, uit veilingen. Af en toe gaan we naar het buitenland. Ja, overal. Ik heb hier, dit heb ik opgeschreven. Dat komt op 92,50. Ik denk, daar maken we 80 van. Mooi. En wat voor klanten komen hier? Oh ja, nou van alles. Wat hebben we hier? Kunstenaars, hele gewone mensen. Dat denk je nou, ik weet niet wat dit is. En die hebben dan zo'n paar geld in de bussen. En ja, allerlei. Kunt u dat zomaar bedenken eigenlijk? Mensen die dingen verzamelen. Ik heb hier ook wel burgemeesters die stappen hier binnen. En ook ja, van alles, echt. Dat past hier allemaal bij. En hebben jullie nou ook nog echt oersjoch in deze winkel? Ik wel, ja. Ja, jawel. Als ze zeggen van ik zoek dit of dat, dan loop ik er meestal wel zo naartoe. We zijn hier in Allingerweer bij Museum Stichting Alt Verzerf. En ik maak drabbelkoeken. Drabbelkoeken? Ja. Drabbelkoeken, ja, dat zijn meer brossige koeken. En die worden alleen in deze omgeving verkocht. Dus echte Friese streekkoeken zijn dit. En Doop is dan drabbelkoek-expert? Dat zeggen ze. Ja? Dat zeggen ze, ja. Dat klopt. Nemen ze die zaak? Nou ja, enkele keer. En hoe viel dat? Ach, wel leuk. Ja? Echt? Waarom niet? Want hoe lang was het al? Dit is mijn 20ste jaar dat ik het doe. 20 hier? 20 jaar, ja. Dat klopt. Wat een aparte baan. Een hele leuke baan. Ja? Een hele leuke baan. Hoezo? Absoluut. Je doet er iets voor. Je verkoopt ze weer, je maakt ze. Je doet er echt iets voor om leuke koeken te maken. En ze zijn ook zeldzaam. Dus dit is een beetje eigenlijk die droombaan? Ja, als je hier al 20 jaar werkt, dan is het, ja, zeker. Absoluut. En het is leuk. En wat zit er eigenlijk in het beslag? Ja, dat is een geheim. Dat is een geheim recept. Hoezo? Ja, dat blijft echt een geheim. Daar kan je er wel wat over vertellen. Nee, helemaal niks. Nee, helemaal niks? Helemaal niks. Dat blijft echt een geheim recept. Ja.
Als er nou ooit wat met daar gebeurt, binnen dan allemaal drabbelkoeken op het brood? Ja hoor, er zijn nog een paar die het geheim weten en verder blijft het erbij.